Nou, dat is eigenlijk op verzoek van het bedrijfsleven. Dus op het moment dat bedrijven denken, goh, wij willen graag in onze richting een opleiding, dan hebben zij contact met ons. Of met ROA, de Raad voor Onderwijs en Arbeidsmarkt. ROA doet ook arbeidsmarktonderzoek. En dan komt het vanuit dat onderzoek dat er gezegd wordt tegen het mbo, goh, zouden jullie nou niet voor deze richting een opleiding kunnen doen? Bijvoorbeeld techniek, dat is echt een voorbeeld waarvan we zeggen, ja, er zijn ontzettend veel dingen in beweging. Er wordt veel gebouwd, er wordt veel met elektrotechniek gedaan. Dus het bedrijf hebben aangegeven, wij willen graag dat onze mensen opgeleid worden. Autotechniek kwam ook vanuit zeg maar, het hele verhaal van ja, dan moet je eens kijken wat hier allemaal rondrijdt. En de garages die zitten te springen om goed opgeleid personeel. Als je kijkt naar onderwijsassistent bijvoorbeeld. Op dit moment wordt op de basisscholen een heel mooi project gedaan dat onderwijsassistenten opgeleid worden tot een leraar. Dan weet je dus dat als zij straks die opleiding gedaan hebben, dat zij doorschuiven. Dan krijg je vacatures. En dan is het natuurlijk belangrijk dat het mbo alweer mensen opgeleid heeft tot onderwijsassistent. Dus wat wij doen is heel erg goed kijken wat het eiland nodig heeft. Wij hebben bijvoorbeeld ook de opleiding zelfstandig werkend kok. Daar hebben we heel lang voor moeten knokken om die in het Papiamento te mogen aanbieden. Dat gaan we dit jaar voor het eerst doen. Ja, kijk om je heen, kijk op Facebook, kijk naar alle advertenties. Iedereen zit te springen om goede koks. Dus dan is het fijn dat wij als mbo zeg maar, kunnen zorgen dat wij mensen opleiden. De kinderopvang. Wij leiden meer dan 200 mensen op voor de kinderopvang. Zowel werken leren als gewoon werk en stage. Dat komt omdat de kinderopvang zich aan het professionaliseren is. Ja, en daar horen opleidingen bij. Dus zo proberen wij heel goed te kijken naar wat wil nou de arbeidsmarkt van Bonaire en wat kunnen wij als mbo doen. Maar we hebben natuurlijk ook te maken met de kinderen die op het VMBO zitten en op de MAVO zitten. En die willen ook graag opleidingen doen. Dus daar proberen we ook naar te luisteren. Maar het is altijd wel zo dat je moet kijken van hoeveel mensen willen die opleiding en kunnen wij dat dan aanbieden. Want wij hebben voor een klein mbo heel veel opleidingen. Het feit dat wij meer dan 30 opleidingen hebben, terwijl we 728 studenten hebben, ja, dat is heel erg veel. Dat zou je in Europees Nederland echt nooit zien. Maar dat vinden wij belangrijk om te doen, omdat we graag willen dat mensen op hun eigen eiland naar school kunnen.